Doe je? Ja. Wat ben je aan het doen? Nou, ik zie nog wat hout. Oh, en mijn buurman, daar komt er wel bij op. Kijk, Je hem zo even naar het grof veld aan. en ja, hier we er al even wegbrengen. Ja, hij hoor ik niet. Ik ga mee naar huis. Maar wie je aan het verbouwen? Of, Nee, ik had een keukenkastje nog. Ah, zo. Maar dat zie ik wat bewaard. En ik denk misschien kan ik dat nog een keer gebruiken. Maar nee, dan zie ik de buurman bezig. Ik denk nou, ik kan het ook wel veel koren gelijk. En ben je een beetje goed met buurman? Ja, zeker. Best. Absoluut. Ja hoor. We kennen elkaar nog niet zo heel goed, want we wonen hier nog niet zo lang. Maar voor de rest, ja, het best hier. Dus jij bent naar een dorp? Ja, ik ben eindelijk warp. Jij bent naar Jouter? Oorspronkelijk komen we uit Leeuwarden. We zijn van Leeuwarden naar Bellicum verhuisd en van Bellicum hebben we het huis verkocht en dan ben we hierheen gegaan. Ja, geweldig dorp. Super. De vogelsfluitje? Ja, heerlijk. Nee, maar gewoon heerlijk. Leuke mensen, aardige mensen, vriendelijk. Dus. Maar je kon het in Jouwert en Belgium net vinden of moet ik het zien? Nou, wij hadden... we hadden... het huiselijke reden te kopen, want dat werd dus eigenlijk wat te duur. Onderhoud en al die dingen, wie vrij groot. Dus maar ja, na die recessie ben we toen een beetje wat naar beneden gaan. En dus we willen het al verkopen. Nou, je hebt wel goed verkocht dan? Of? Nee, we zijn er wel wat bij geschoten. Ja, maar ja, goed, we waren al lang blij dat het fut kon. Nou, dus. Gaat want. Maar in Belgium niet echt net voor de rest? Of? Nee, niet echt vriendelijke mensen. Nee? Nee, echt niet. Maar dit is hier geweldig. Super. Ja.